Op de zaterdag voor carnaval openen de wagenbouwers in Veulen hun loods voor de jeugd. Op deze ochtend kunnen zij bouwen aan hun skelter en zelfs meehelpen aan de grote Prinsenwagen. Sinds de basisschool dicht is, dat is van een jaar of 6, 7 geleden, hebben we eigenlijk een week voor de carnaval, dus zitten we nu, een week voor de carnaval, hebben wij een zaterdag ingepland dat de jeugd mee mag komen wagenbouwen. Dus dat zal een beetje, als het ware een beetje doorkijken hoe het allemaal werkt, hè? Hoe we moeten schilderen, hoe ze kunnen timmeren, hè? Wat schroeven. En dat ze weten wat er allemaal moet gebeuren eer zo'n wagen klaar is. Juist, dat ze zien wat er allemaal aan zo'n wagen zit. Hè? Want het is niet alleen polyester, het is ook aan de binnenkant. Er zit heel wat beweging in, wat ijzer, constructie. Ja, dat is toch wel leuk als de jeugd daar kennis mee maakt. En bovendien is het ook goed voor de band, zeg maar, voor het verenigingsleven, sinds school dicht is. Dat de jeugd toch nauw betrokken wordt bij het verenigingsleven in het dorp. Want jong geleerd is oud gedaan, dus ja, we hopen dat de jeugd er een beetje wat van opsteekt. En dan, dat we er later zelf wat aan hebben natuurlijk. Ik zit een pop te schilderen voor op mijn skelter. Ik kom helpen met de wagen bouwen en de kleine kinderen helpen. Ik hou heel erg van bouwen en klussen, dus ik vond het wel leuk. Ik ben aan het verven. En waarom doe je dat? Voor op de fiets bij kinderen. En ja, gewoon voor de lol. Wat doen jullie met die skelters? En dan gaan we een optocht doen in het Veulen. Wat vind je zo leuk aan dat wagenbouwen? We moeten er zelf ook op staan en het is leuk om te zien. Ik hou meer van bouwen en van optochten, dus dan kom ik hier vaak heen. Zou je zelf willen helpen met die grote wagens? Ja, mij lijkt dat wel heel leuk om te doen. Ja, denk ik wel. Ja. Ja. Is dat ook belangrijk voor het dorp, dat jullie meehelpen? Ja. Wat is er zo belangrijk aan? Dan kan de andere jeugd ook helpen en dan blijft het ook. Dit jaar voor het eerst iemand bij die eigenlijk 6, 7 jaar geleden begonnen is als kind. Hè, die op de zaterdag hier kwam kijken hoe we dat allemaal deden. Dus zelf ook wat geschilderd heeft. Die is nou fanatieke wagenbouw bij de grote wagenbouw. Dus het werpt wel zijn vrucht af. Ja, ik heb van tevoren ook al elke keer met skelter hier zitten bouwen. Steeds wat nou ook is, komen we dan met skelter voor de optocht hier in het dorp. Gaan we dan hier bouwen. En dat heb ik ook elk jaar zowat mee gedaan. Dus jij bent eigenlijk het product van wat ze graag willen. Klein beginnen en groot als vast erbij. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Hoe vind je dat? Ja, ik vind het wel mooi. Ja, er moet wel meer jeugd bij komen. Anders dan staat hier ook allemaal vol met grijze koppen. Dat hoeven we ook niet. Nee. Kun je daar zelf iets aan doen? Ja, voortplanten. De wagen wordt vrijdagavond overgedragen aan de prins. Symbolisch krijgt hij dan de proclamatie met alle handtekeningen van de wagenbouwers eronder dat de wagen officieel overgedragen wordt aan de prins. Dus dat de wagen dan van de prins is en dat hij er goed voor moet zorgen. Jullie werken maandenlang. Ja. Hoe vaak rijdt hij? En waar? Het is eigenlijk gekke werk, want we rijden eigenlijk bij twee optochten. Eigenlijk bij één echte optocht, dat is Verderij. En dat is bij ons in het Veulen, maar daar kunnen we de optocht niet rijden omdat hij daar te hoog is. Dus dan blijft hij voor de kroeg staan, zeg maar. Dan rijdt hij niet eens. Dat is, ja, dat hij qua hoogte daar niet doorkomt. Dat is eigenlijk bij één echte optocht. Dat is een Verderij. Dat is de belangrijkste optocht, dat hoort voor.